Mita hopi contento com o gebouw aqui. Está joia de edifício, hopi serieus, está hopi importante e bem-estar de meu colega não está hopi importante, está minha prioridade. Coisa aqui está novo, alles ziet er goed uit, het is limpi. Nós tien 12 kantoorruimtes, een grote vergaderruimte, nós tien wifi, goede beveiliging. Het is ontzettend belangrijk voor de collega's dat ze zien dat we een mooi gebouw faciliteren en dat we rekening houden met hun omstandigheden. Hier bienestar die mijn collega aan, goed werkgeverschap. Conform de Nederlandse standaard, sterker nog, ik denk dat vele politiebureaus in Nederland er ook niet zo mooi uitzien als dit bureau. Dus met een compliment voor de uitvoerder, dus die dit heeft ingericht en gebouwd. Het ziet er ontzettend goed uit. Dus niet alleen de gebouw, maar ook de randapparatuur, computers en telefoons en allemaal dat dingen. Telefoons, wifi, beveiliging, dus gewoon het zit hem in de kleine dingen. Mooie tafels, goede stoelen, goede computerschermen. Toekomst, echt ontzettend goed. Qua logistiek moeten jullie nog even van de Wilhelminastraat verhuizen naar de Paardenpaastraat. Ja. Wanneer gebeurt dat? Nou, in eerste instantie gaan we dus alles overbrengen. Dat is nog niet helemaal klaar, maar dat gaat op hele korte termijn gebeuren. Zie. Este es un edificio que aguardo adaptar especialmente a la necesidad del cuerpo policial. Mita hai que edificio aqui é somente bonito, moderno. Este é um caminho que me espera que cada colaborar aqui na lo porting, lo sinta se mais confortável. Pessoal me convencido que ora com gente que está laborada, sentir ele bom caminho que está traga, e está dando mais de seu mês também. Ja, ik vind het heel bijzonder dat wij op dit moment het pand eigenlijk over kunnen gaan dragen. Waar wij jarenlang mee bezig zijn geweest. Waar ik een aantal weken geleden natuurlijk een vraag had om te kijken of dat passend zou zijn voor politie. En eigenlijk hebben we na een heel kort en constructief aantal gesprekken zijn we tot overeenstemming gekomen en hebben dit kunnen realiseren. Foi ora durante edifício aqui me smile so, passou edifício aqui que da hopi bonita e me quer cumprir echt, pelo qual a agente da policial também merece também. Para mim é muito importante para que o rato e o full processo e essa aqui mostra eigenlijk que ora botar junto, cooperar com outro projeto não assim bonita por worden realizar e den tempo relativamente kortico também. Wat voor afdelingen ga je hier krijgen in deze politiewacht? Nou, het begint even met de basispolitiezorg. En zoals u weet, we krijgen straks het Excodemsa gebouw. Waarin we dus nog meer afdelingen zullen vestigen. Maar beginnen hier gewoon eigenlijk met hetzelfde als wat we in bureau Oranjestad hadden gevestigd. Sorry. Ja. En er is nog een soort bijbouw aan het gaande? Ja, er is een bijbouw, dus er komen nog ophoudcellen. Dat is echt ook ontzettend belangrijk. Is het een nobel, dus meerdere ophoudcellen, een opslagruimte. En als het aan mij ligt, ik vind dat vitaliteit ook belangrijk is. Dus als we nog ruimte hebben, kunnen we ook een kleine sportgelegenheid, misschien een fitnessruimte aan het gebouw toevoegen. En dit is een soort voorbeeld voor andere uitbreidingen of misschien nog verbouwingen van andere politiewachten rond ons eiland? Seguro, para mí is aqui standaard nobel. Dat heb ik ook met de minister zo besproken, die vindt precies hetzelfde. En goed, dit is wat u net al zei, dit is hoe het eruit moet zien. En dit is wat ik ook graag wil zien, dus met daar hoop je content op.